Elke dag moet je op pad. Naar je werk, naar je vader of moeder, naar het feestje van je oom. En pak je dan de auto of ga je met de trein? Maar dan moet je wel rijden natuurlijk. Het liefst met een beetje goede service en voorzieningen. Even kijken. Of woon je op het platteland en rijdt er niet eens een trein? Dan ben je aangewezen op de bus. Als ze niet allang de laatste bushalte hadden weggehaald, mag ik alsjeblieft achterop? Dan moet je het doen met je oude ros en hoop je op tenminste een goed fietspad. Politici op het provinciehuis maken hun keuzes. Maar wat vind jij? Welke knelpunten worden niet opgelost? En welke voorzieningen moeten beter? Laat het ons nu weten. Schrijf mee aan het verkiezingsprogramma van Overijssel. Ga naar onze website of app. Nu is het woord aan jou.